Het dolk trilled in de dieke biswete handen, het lemmet weerspiegelde de laatste gloed van de ondergaande zon. Nero Claudius Caesar Augustus Germanicus, ooit absoluut heerser over het grootste rijk dat de wereld ooit had gekend, kroop als een gewondier door de twinnen van zijn buitenhuis, zijn bloed doorlopen ogen gericht op zijn eigen kiel. Wat een kunstenaar gaat verloren, fluisterde hij met heese stem, terwijl tranen zich mengden met het zweet dat over zijn gezwollen, door paranoia en terreur misvormde gezicht liep. Het was 9 juni, jaar 6e na Christus, en de man die ooit senatoren en koningen deed beven, beefde nu voor zijn eigen sadu, niet eens in staat om de dolk te gebruiken, die hem kon bevrijden van het lood dat hij zelf had geweven, met draden van bloed en waanzin. 14 jaar eerder, toen hij voor het eerst als keizer de marmeren treden van de Palatijn opklom, leek Nero de belichaming van Rome's meest koude dromen. Op 16-jarige leeftijd was zijn schoonheid bijna vrouwelijk, golvend blond haar dat schitterde in de mediterrane zon, blauwe ogen die clementie en wijsheid beloofden, en glimlach die zelfs de meest cynische senatoren ontwapende. Agrippina, zijn moeder, observeerde hem met een mengeling van moederlijke trots en politieke berekening, wetende dat ze haar eigen bloed eindelijk op de machtigste troon ter wereld had geplaatst. De jonge keizer liep met de gratie van een god onder stervelingen, zijn purperen toga stroomde als een koninklijke waterval, terwijl de menigte hem toejuichte met oorverdovende gejuich dat weergalmde tussen de zuilen van het forum. Leve de keizer, riepen duizenden stemmen, en Nero glimlachte, zwaaiend met een welwillendheid die oprecht bijna onschuldig leek. Historici uit die tijd zouden later melden dat nog nooit een keizer aan de macht was gekomen, met zoveel hoop op zijn jonge schouders rustend. De eerste jaren van zijn regering rechtvaardigden het optimisme, onder de hoede van Seneca, de Stoïcijnse filosoof die zijn naaste mentor was geworden, en met de militaire steun van Burrus regeerde Nero met een gematigdheid die zelfs zijn meest vurige critici verbaasde. Hij verlaagde de belastingen, breidde de publieke spelen uit, en hij steunde de kunsten met een gulheid die een nieuw gouden tijdperk van de Romeinse cultuur deed bloeien. Zijn publieke optredens waren magnifieke evenementen. De jonge keizer declameerde poëzie met oprechte passie, zong begeleid door zijn lier met een stem die, hoewel niet uitzonderlijk getalenteerd, een aanstekelijke emotie droeg die hele menigten bewoog. Rome bloeide, de grenzen bleven veilig, en de senaat, hoewel waakzaam, erkende dat de zoon van Agrippina een verfijnd politiek instinct en een scherpe intelligentie bezat die decennia van stabiliteit beloofde. Maar de zaden van de vernietiging ontkiemden al stilletjes in de complexe psyche van de jonge keizer. Nero was altijd een kind met een artistiek temperament geweest, dromerig, meer geneigd tot esthetische genoegens dan tot de droge verantwoordelijkheden van het bestuur. Zijn passie voor muziek, theater en poëzie was geen louter aristocratisch caprice, het was een viscerale behoefte en dorst naar erkenning en aanbidding die de conventionele grenzen van de keizerlijke macht oversteeg. Wanneer hij in het theater optrad, schitterden zijn ogen met een bijna koortsachtige intensiteit, alsof elk applaus, elke kreet van goedkeuring van het publiek en diepe en onverzadigbare honger in zijn ziel voedde. Seneca observeerde deze manifestaties met groeiende bezorgdheid en herkende in de theatrale gebaren van zijn pupil de eerste tekenen van een persoonlijkheid die gemakkelijk in megalomanie kon verzanden. De eerste echte scheur in de façade van gematigdheid verscheen toen Nero besloot Britannicus, zijn halfbroer en potentiële rivaal om de troon te vermoorden. Het besluit werd genomen tijdens een banket op een winteravond in het jaar 45, toen de jonge keizer zag hoe de aanwezige Britannicus met een eerbied bekeken die hij overdreven vond. Het gif werd discreet toegediend, gemengd met de wijn die Nero zelf aan zijn broer aanbood met een broederlijke glimlach.
Britannicus viel convulsief op de marmeren vloer, squamde aan de mond, terwijl zijn ogen in de doodstrijd ronddraaiden. Nero dronk kalm verder, observerend hoe de dood zich door het lichaam van zijn rivaal verspreidde, met een bijna wetenschappelijke nieuwsgierigheid. Het is gewoon epilepsie, mompelde hij tegen de verschrikte gasten, eet verder. Agrippina, die aan de eretafel zat, werd bleek toen ze begreep dat ze elke controle over het monster dat ze had geholpen creëren, verloren had. De dood van Britannicus markeerde het begin van de definitieve metamorfose, alsof de daad van het nemen van een leven een fundamentele psychologische barrière had doorbroken, begon Nero steeds grilliger en vreder met de macht over leven en dood te experimenteren. Zijn artistieke optredens werden frequenter en extravaganter, maar ook gevaarlijker, voor wie het waagde minder dan absoluut enthousiasme te tonen. Op een dag tijdens een poëzierecital in het amfitheater merkte hij op dat een oude senator kort in slaap was gevallen tijdens zijn optreden. De volgende ochtend werd de man dood aangetroffen in zijn huis, gewurgd met liersnaar. De boodschap was duidelijk: de kunst van de keizer vereiste totale toewijding, en elk gebrek aan respect zou met bloed worden betaald. Agrippina, die de afgrond besefte die zich voor Rome opende, probeerde wanhopig de controle over haar zoon te herwinnen. Haar pogingen tot matiging werden echter met groeiende irritatie ontvangen, die al snel veranderde in moorddadige haat. Nero zag in de bemoeienis van zijn moeder geen beschermend gebaar, maar een fundamentele bedreiging voor zijn goddelijke gezag. Gedurende maanden voerden moeder en zoon een subtiele, maar dodelijke psychologische oorlog, elke beweging berekend, elk woord zwaar als een dolk. Agrippina mobiliseerde haar bondgenoten in de senaat, fluisterde samenzweringen in de gangen van het paleis en dreigde zelfs publiekelijk andere kandidaten voor de troon te steunen. Nero isoleerde haar op zijn beurt systematisch, verwijderde haar aanhangers uit sleutelposities, sneed haar toegang tot de keizerlijke financiën af en veranderde haar geleidelijk in een gouden gevangene van haar eigen ambitie. De moord op Agrippina was gepland met een precisie die zowel de intelligentie als de groeiende vreedheid van de keizer onthulde. Nero organiseerde een verzoeningsbanket in zijn villa aan de baai van Napels tijdens de festiviteiten van de Quinquatres in maart van het jaar 5. De avond was zacht en geurig door de aroma's van de mediterrane tuinen, en moeder en zoon spraken lang over kunst, politiek en jeugdherinneringen, in een vertoning van familiale harmonie, die zelfs de meest cynische bedienden ontroerde. Toen het tijd was om te vertrekken, bood Nero zijn moeder een speciaal, voor de terugreis voorbereid schip aan, een luxueus schip, versierd met gouden wandtapijten en zijden kussens, waarvan de bodem stiekem gesaboteerd was, om op volle zee in te storten. Agrippina kuste haar zoon op het voorhoofd voordat ze aan boord ging, een moederlijk gebaar, dat alle tederheid en alle tragedie van hun verwoeste relatie droeg. Het schipbreuk gebeurde precies zoals gepland, maar Agrippina, een vrouw met een bijna bovennatuurlijke weerstand, wist tot aan het strand te zwemmen. Toen de soldaten die door Nero waren gestuurd haar vonden, zat ze op het zand, doorweekt maar waardig, starend naar de zee die haar graf had moeten zijn. Vertel mijn zoon, zei ze tegen de centurio, die naderde met zijn zwaard getrokken, dat hij mijn buik moet treffen, want uit hem is het monster geboren, dat nu Rome bestuurt. De slag was raak, en Agrippina stierf met haar ogen open, starend naar de sterren, die onverschillig boven de bloedige baai schenen. Nero, op de hoogte gebracht van de dood, bleef lange minuten zwijgen, voordat hij fluisterde: eindelijk ben ik vrij. Maar de vrijheid die hij had veroverd had hem zijn laatste ankerpunt met de menselijkheid gekost. De dood van zijn moeder loste bij Nero een spiraal van paranoia en sadisme
op die de volgende 9 jaar in een eindeloze reeks van verschrikkingen zou veranderen. Zonder de matigende invloed van Agrippina en met Seneca, die geleidelijk aan zijn invloed op zijn leerling verloor, stortte de keizer zich in zijn duisterste obsessies. Zijn artistieke optredens werden groteske spektakels, waarin de grens tussen performance en realiteit volledig vervaagde. Tijdens een recitaal in het Circus Maximus dwong hij tot de dood veroordeelde gladiatoren om als muzikale begeleiding voor zijn liederen te dienen, waardoor hun kreten van angst zich vermengden met zijn stem in een macabere symfonie die het publiek in shock achterliet. Wie met onvoldoende enthousiasme applaudisseerde, werd door zijn informanten gemerkt. Wie helde of afschuw toonde, werd voor zonsopgang geëxecuteerd. Het was in deze periode dat Nero zijn meest verontrustende seksuele fantasieën begon te ontwikkelen. Hij trouwde met Poppaea Sabina, een vrouw van verbluffende schoonheid, maar met ambities die nog gevaarlijker waren dan die van Agrippina. Onder haar invloed stortte de keizer zich in een losbandigheid die zelfs de losse normen van de Romeinse aristocratie schokte. Hij organiseerde orgieën waarbij senatoren en hun vrouwen gedwongen werden deel te nemen aan uitgewerkte seksuele scènes, vaak het naspelen van Griekse mythen met hemzelf in de centrale rol. Maar zijn verlangens overschreden al snel de grenzen van wat zelfs Rome kon verdragen. Hij begon zich in het openbaar als vrouw te kleden, vrouwelijke rollen in toneelstukken aan te nemen, tot het punt waarop hij ceremonieel trouwde met een vrijgelaten slaaf genaamd Sporus, die hij had laten kasteren om meer op een vrouw te lijken. Het meest verontrustende van alle verslagen, bewaard in de gefluisterde geschriften van Tacitus en de geheime brieven van verschrikte senatoren, betrof zijn fantasieën over extreme publieke vernedering. Tijdens een van zijn meest acute aanvallen van megalomanie, op het hoogtepunt van de zomer van sekse, zou Nero tegen zijn naaste vertrouwelingen in obsessieve wens hebben bekend om publiekelijk op een brutale en seksuele manier vernederd te worden. Volgens getuigen die de latere zuiveringen overleefden, maakte hij gedetailleerde plannen voor een openbare ceremonie, waarbij hij naakt zou worden gemaakt, vastgebonden en onderworpen aan sadistische verkrachtingen voor de hele Romeinse bevolking, inclusief het openscheuren van zijn billen met metalen instrumenten, in een ultieme demonstratie van absolute macht, de macht om zijn eigen vernedering te transformeren in het ultieme spektakel. Het idee exciteerde hem zozeer dat hij zelfs een speciale structuur op het forum liet bouwen, voordat hij werd ontmoedigd door de laatste adviseurs, die het nog waagden hem tegen te spreken. En juist op dat moment van hoogtepunt van zijn waanzin stond Rome in brand. In de nacht van niet 9 juli van het jaar 60 begon de grote brand in de winkels rond het Circus Maximus en verspreidde zich snel door de arme houten wijken die het grootste deel van de stad vormden. De vlammen verwoestten alles met een bovennatuurlijke woede. Huizen, tempels, markten, hele levens verdwenen in vuurgordijnen die de nachtelijke hemel bloedrood kleurden. De brand duurde 6 dagen en 7 nachten en legde 10 van de 14 districten van Rome in puin en rokende resten. Duizenden stierven verbrand, gestikt of vertrapt tijdens de wanhopige vlucht, terwijl de geur van verkoolde vlees en verbrand hout de lucht kilometers verdoordrong. Nero was in Anzio toen de brand begon, maar rende terug naar de hoofdstad, zodra hij het nieuws ontving. Zijn reactie op het zien van de verwoesting was een complexe mix van oprechte afschuw en artistiek fascinatie, die zelfs zijn meest loyale aanhangers schokte. Terwijl hij hulpverleningsinspanningen organiseerde en zijn eigen paleizen opende om daklozen onderdak te bieden, werd hij ook gezien, terwijl hij boven op de toren van Mykenæ zong,
zichzelf begeleidend op zijn lier in een geïmproviseerd optreden dat naar verluidt de brand van Troje opriep. Het beeld, echt of door zijn vijanden verzonnen, van een keizer die zingt terwijl zijn stad brandt, werd een eeuwig symbool van keizerlijke onverantwoordelijkheid. Maar wat de getuige echt atterosseerde was de bijna seksuele extatische uitdrukking die zijn gezicht overnam, terwijl hij de vlammen tussen de ruïnes zag dansen. Het was alsof de vernietiging van Rome een diepe en onuitsprekelijke fantasie in zijn verstoorde geest had gerealiseerd. Wetende dat hij een zondebok nodig had om de woede van het volk af te leiden, koos Nero de christenen als scapegoats. De daaropvolgende vervolging was van een vreedheid die zelfs de broednormen van die tijd overtrof. Honderden volgelingen van Christus werden gevangen genomen, gemarteld en geëxecuteerd in publieke spektakels, die de keizer zelf bedacht als artistiek amusement. Sommigen werden genaaid in dierenheiden en aan wilde honden gevoerd, anderen werden gekruisigd en vervolgens in brand gestoken om te dienen als menselijke fakkels, die de keizerlijke tuinen verlichten tijdens nachtelijke feesten. Nero keek alles toe vanaf een speciale tribune, dronk wijn en becommentarieerde de uitvoeringen van de bolen als een theatercriticus die acteurs beoordeelde. Petrus, de visser die leider van de Romeinse christenen was geworden, werd ondersteboven gekruisigd in het circus van Caligula. Zijn kreten van pijn vermengden zich met het lachen en applaus van de bloeddorstige menigte. Maar het externe geweld kon de interne demonen niet kalmeren, die de keizerlijke psyche steeds meer beheerste. Nero begon aan chronische slapeloosheid te lijden, bracht nachten door met ronddolen door de gangen van het paleis als een geest, sprak met de beelden van zijn voorouders of oefende theatervoorstellingen voor een niet bestaand publiek. Zijn ogen voorheen blauw en stralend, werden glazig en bloeddoorlopen, omringd door diepe wallen die geen enkele hoeveelheid cosmetica kon verbergen. Zijn lichaam, ooit sierlijk en atletisch, begon op te zwellen door compulsief overeten en ongecontroleerd alcoholgebruik. Zijn handen trilden constant, zodat hij hulp nodig had om de lier vast te houden tijdens zijn optredens. Zijn stem, instrument van zijn edelheid, werd schor en onstabiel, brak op cruciale momenten van de uitvoeringen en veroorzaakte publieke verlegenheid, die hem in moorddadige woede bracht. Paranoia verteerde hem als een onzichtbare kanker. Hij zag complotten in elke glimlach, verraad in elke blik, bedreigingen in elk gefluister van de bedienden. Hij liet tientallen senatoren executeren voor denkbeeldige misdaden, martelde slaven om bekentenissen te ontlokken van niet bestaande complotten en ging zelfs zover dat hij zijn eigen eten wantrouwde en eiste dat een proever elk gerecht testte voordat hij at. Poppaea Sabina, zwanger van haar tweede kind, werd het doelwit van zijn woede toen ze zijn theatrale optredens durfde te bekritiseren. Tijdens een bijzonder gewelddadige ruzie schopte Nero haar zo hard in haar buik dat ze een miskraam kreeg en een paar dagen later stierf met bloed uit haar mond, terwijl ze wanhopig riep om haar man die haar vermoordde. Als u de emotionele impact van dit verhaal voelt, als u beseft hoe absolute macht een ziel kan corromperen tot het onherkenbaar wordt, dan begrijpt u waarom verhalen als deze essentieel zijn om onze eigen tijd te begrijpen. Abonneer u op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen, want we blijven deze sombere momenten in de menselijke geschiedenis onderzoeken, die ons zoveel leren over de gevaren van ongecontroleerde ambitie en het gebrek aan morele grenzen. Elk verhaal dat we vertellen is een spiegel die verontrustende aspecten van de menselijke natuur weerspiegelt, die vandaag de dag nog steeds bestaan
en alleen door dit te begrijpen kunnen we voorkomen dat we de meest verschrikkelijke fouten uit het verleden herhalen. De druppel was de samenzwering van Piso, ontdekt in het voorjaar van het jaar 16 Fiscal per Aeneas Piso, een gerespecteerde senator van illustere afkomst, had een complex netwerk van medewerkers georganiseerd die bereid waren Nero te vermoorden tijdens de Spelen en een nieuw regime te installeren. De samenzwering omvatte praetorianen, senatoren, leden van de hogere klasse en zelfs enkele vrijgelatenen dicht bij de keizer. Maar iemand vertelde het, misschien uit angst, misschien uit hebzucht, en het hele netwerk werd in één keer ontmaskerd. Het daaropvolgende onderzoek werd gevoerd met een meticuleuze vreedheid die Rome veranderde in een openlucht folterkamer. Nero superviseerde persoonlijk de ondervragingen, zijn ogen schitterden met een ziekelijke intensiteit, terwijl hij keek hoe de folterinstrumenten hun werk deden. Piso werd gedwongen zelfmoord te plegen, net als tientallen andere samenzweerders, waaronder Seneca, de mentor, die ooit had geprobeerd hem wijsheid en matiging te leren. De dood van Seneca was bijzonder symbolisch. De oude filosoof, al jaren verwijderd van het hof, kreeg de opdracht tot zelfmoord op zijn landgoed, waar hij zijn laatste jaren doorbracht met het schrijven van verhandelingen over ethiek en de vluchtigheid van het leven. Toen de soldaten aankwamen, vonden ze hem in zijn bibliotheek, omringd door perkamenten, waarop hij zijn gedachten over de aard van macht en de corruptie van de menselijke ziel had opgeschreven. Seneca sneed met stoïcijnse kalmte de aderen in zijn armen en benen open, terwijl hij filosofie bleef dicteren aan zijn leerlingen, terwijl het bloed langzaam uit zijn lichaam stroomde. Zeg tegen Nero, fluisterde hij met zijn laatste krachten, dat hij op een dag zal begrijpen dat macht zonder wijsheid slechts een uitgewerkte vorm van zelfmoord is. Hij stierf bij zonsondergang met zijn gezicht naar de zon die onderging boven de Romeinse heuvels, en nam de laatste stem mee, die zowel de keizer als het rijk had kunnen redden. Vanaf toen werd Nero een wezen dat volledig overgeleverd was aan zijn meest destructieve impulsen. Hij organiseerde een kunsttournee door Griekenland, dwong hele steden om zijn theatrale en muzikale optredens bij te wonen, verzamelde gefabriceerde prijzen in wedstrijden, waar hij de enige deelnemer was. In Olympia deed hij mee aan een wagenrace en won zelfs, nadat hij uit de wagen was gevallen, voor de finishlijn. Zijn uiterlijk was schokkend verslechterd. Hij was zwaarlijvig, kaal, met een gezwollen gezicht en getekend door wonden die weigerden te genezen. Hij droeg gecompliceerde prijken om zijn kaalheid te verbergen en gebruikte zware make-up om de vlekken en vroegtijdige rimpels te verbergen die de losbandigheid op zijn huid had achtergelaten. Toen hij zong klonk zijn stem schor en vals, maar niemand durfde iets anders dan absolute extase te tonen, als het Rome intussen broeide van ontevredenheid. De legioenen gestationeerd in Gallië, Hispania en Afrika begonnen openlijk te mouten, riepen nieuwe keizers uit en marcheerden op de hoofdstad af. Galba, een ervaren en gerespecteerd generaal, werd door de Hispanische troepen uitgeroepen tot keizer en begon een ongenaatlijke mars richting het hart van het rijk. Otto en Vitellius mobiliseerden hun eigen troepen, waardoor de Romeinse wereld veranderde in een smeltkroes van burgeroorlog. Nero, die in Griekenland van de opstanden hoorde, weigerde aanvankelijk de ernst van de situatie te accepteren. Ze zouden het niet wagen, herhaalde hij obsessief, rondjes lopend in zijn vertrekken. Ze houden van mij. Ik ben een kunstenaar. Ik ben een god.
De terugkeer naar Rome was een reis door de hel. De steden die hem ooit hadden toegejuicht, sloten nu hun poorten bij zijn nadering. Zijn standbeelden werden neergehaald en vertrapt, zijn portretten verscheurd, zijn namen van openbare monumenten verwijderd. Zelfs de Praetoriaanse garde, zijn laatste bolwerk van bescherming, begon massaal te deserteren, liever aansluitend bij de rebellenlegers dan te sterven voor een keizer die iedereen voor gek versleten achtte. Toen hij uiteindelijk het paleis op de Palatijn bereikte, vond Nero lege gangen en verlaten kamers aan waar ooit gelach en muziek klonken. De bedienden waren gevlucht met alles wat ze konden dragen, alleen de marmeren beelden bleven achter als stille getuigen van de val van een god. Gedurende zijn laatste weken wisselde Nero tussen momenten van angstaanjagende helderheid en episodes van volledige waanzin. Soms erkende hij de omvang van zijn val en heelde hij als een angstig kind, zich vastklampend aan de weinige adviseurs die nog bij hem bleven. Andere keren fantaseerde hij over grandioze triomfantelijke terugkeer, plande hij artistieke optredens die de liefde van het volk zouden herwinnen, of raaskalde hij over dramatische vluchten naar Egypte, waar hij opnieuw kon bekennen als een godvader. Zijn laatste keizerlijke decreten waren een onsamenhangende mix van onuitvoerbare militair bevelen en gedetailleerde regelgeving over theatervoorstellingen die nooit zouden plaatsvinden. Hij liet een gigantische brandstapel bouwen in het centrum van Rome, niet voor zichzelf, maar om alle verraders van het Rijk symbolisch te verbranden, in categorie die in zijn gefragmenteerde geest vrijwel alle inwoners van de bekende wereld omvatte. In de vroege ochtend van 9 juni van het jaar 60 kwam het definitieve nieuws. De Senaat had Nero tot staatsvijand verklaard en hem ter dood veroordeeld volgens het oude Romeinse gebruik. Hij zou doodgeslagen worden met stokken, terwijl hij door de straten werd gesleept, vervolgens onthoofd en zijn hoofd op het forum tentoongesteld als waarschuwing voor toekomstige tirannen. Het decreet bepaalde ook dat zijn lichaam geen begrafenis zou krijgen en zou worden achtergelaten om te verrotten als voedsel voor gieren. Bij het horen van deze woorden stortte Nero volledig in. Zijn benen gaven het op en hij viel als een pop op de marmeren vloer, zijn kleding nat van urine terwijl hij oncontroleerbaar snikte. Welke kunstenaar sterft met mij, herhaalde hij steeds. De woorden veranderden in een wanhopige mantra tegen de verschrikking die hem verteerde. Zijn laatste metgezellen Epaphroditos, zijn persoonlijke secretaris, en nog 3 of 4 vrijgelaten slaven, die tot het einde toe loyaal bleven, droegen hem naar een buitenwijkvilla in eigendom van vrouwen, ongeveer 6 kilometer van Rome. Het huis was bescheiden verscholen tussen olijfbomen en wijngaarden, en zielige toevlucht voor iemand die ooit de wereld had geregeerd. Nero bracht zijn laatste uren door kruipend door de tuin als een gewond dier. Soms zijn bedienden smeekbeden om hem te doden. Soms smeekte hij om te worden verstopt, totdat de soldaten voorbij waren. Zijn handen trilden zo erg dat hij geen glas water kon vasthouden. Zijn blaas had het begeven en hij plaste constant in stinkende geur, achterlatend waar hij ook ging. Zijn gezicht, ooit zo mooi, was misvormd door angst en waanzin, zijn ogen wijd open, zijn mond kwellend, zijn slappe wangen trilden als gelei. Toen hij eindelijk het getrappel van paardenhoven op de weg hoorde, wist hij dat het laatste moment gekomen was. Met trillende handen pakte hij een dolk en plaatste die tegen zijn keel, maar hij kon de moed
niet opbrengen om de laatste beweging te maken. Ik kan het niet, Jammerde hij, ik kan niet sterven als een man. Het was Epafrodito die, in een laatste gebaar van mededogen, zijn hand vasthield en hem hielp de lemmet te duwen. Het bloed spatte warm en overvloedig, bevlekkend de purperen toga, die hij nog steeds droeg, als een zielige parodie op zijn vroegere majesteit. Nero viel op zijn zij, op de vochtige aarde, zijn glazige ogen gericht op de hemel, waar de eerste sterren begonnen te verschijnen. Welke kunstenaar sterft met mij? Fluisterde hij een laatste keer, voordat de duisternis hem voor altijd omsloot. De soldaten kwamen enkele ogenblikken later aan en vonden het nog warme lichaam. En van hen, een veteraan van de Hermanse campagnes, spuugde op het lijk, voordat hij zei: zo had een keizer moeten sterven als een hond in de tuin. Ze bedekten het Lichaam met een oude gordijn en brachten het terug naar Rome op een hooiwagen als een gewone misdadiger. Er was geen begrafenisstoet, geen officiële rouw, geen monumenten die ter nagedachtenis werden opgericht. Nero, die geobsedeerd was door het idee om herinnerd te worden als de grootste kunstenaar uit de geschiedenis, werd snel begraven in een anoniem graf. Zijn dromen van artistieke onsterfelijkheid veranderd in een nachtmerrie van eeuwige schande. Maar misschien vond de ware dood van Nero niet plaats in die buitenwijk town, maar jaren eerder, op het moment dat hij koos om zijn onderdanen te zien als een louter publiek voor zijn groteske fantasieën. Misschien stierf hij toen de absolute macht zijn vermogen aantastte om onderscheid te maken tussen werkelijkheid en optreden, tussen kunst en leven, tussen liefde en gedwongen aanbidding. Of misschien begon de dood nog vroeger in zijn jeugd, toen hij leerde dat keizer zijn betekende dat hij nooit nee hoorde, nooit echte consequenties ondervond, nooit de grenzen ontdekte die de mensheid definiëren. Rome overleefde Nero, net zoals het vele andere tirannen zou overleven. Het rijk herpakte zich, nieuwe keizers verschenen, nieuwe monumenten werden opgericht, waar de oude waren verwoest. Maar de herinnering aan Nero bleef bestaan als een duistere waarschuwing over wat er gebeurt wanneer macht volledig losraakt van morele verantwoordelijkheid, wanneer kunst gijzelaar wordt van megalomanie, wanneer extreem narcisme samengaat met absolute autoriteit. In de volgende eeuwen zouden historici debatteren of hij werkelijk gek was, of gewoon slecht, of hij het slachtoffer was van omstandigheden, of de bewuste architect van zijn eigen ondergang. Maar al deze analyses misten het punt. Nero was geen historische anomalie, maar een extreem voorbeeld van tendensen die in embryonale vorm in alle menselijke harten huizen. Macht, zoals het vuur dat Rome verteerde, kan verlichten of vernietigen, afhankelijk van de handen die het beheersen. Nero koos voor vernietiging, niet in een plotselinge beslissing, maar door duizenden kleine keuzes die geleidelijk zijn menselijkheid erodeerden. Elke keer dat hij koos voor applaus boven de waarheid, elke keer dat hij angst verkoos boven respect, elke keer dat hij onderwerping verwarde met liefde, verwijderde hij zichzelf een beetje verder van de mogelijkheid om zowel een goede keizer als een goede man te zijn. Uiteindelijk bleven alleen de as van Rome en de herinnering aan een jongeman die groot had kunnen zijn, maar koos voor monsterlijkheid, die duurzame schoonheid
had kunnen scheppen, maar de momentane voldoening verkoos om de wereld te zien branden op het geluid van zijn vals gestemde lier.